Ik ben Freya Zandstra van de Dorpstuin in Heeg. Wij beheren hier op het terrein van het verzorgingshuis deze moestuin, waar we iedere vrijdag met een groep vrijwilligers werken en de oogst verdelen. Dorpstuin Heeg maakt deel uit van Duurzaam Heeg. Dat is een organisatie waar ook de energiecoöperatie deel van uitmaakt. En behalve dit terrein bij het verzorgingshuis beheren we ook het openbaar groen bij het dorpshuis. En we bemoeien ons in bredere zin met het openbaar groen in het dorp. Toen een aantal jaar geleden een aantal grote bomen in het dorp werden geroeid, het liep het hele dorp te hoop om het verlies van die bomen, maar vooral ook om de rustplaats van de uilen die daarin schuilden. We hebben toen als dorpstuingroep het overleg aangevraagd met de gemeente en voorgesteld van laat ons dan zelf een plan maken voor om Heeg weer een groen gezicht terug te geven. Laat ons zelf bedenken hoe dat openbaar groen moet worden ingericht. Nou, het heeft even geduurd, maar dat plan is er gekomen. Heeg in het Grien. En daarin hebben we aangegeven dat we meer openbaar groen eetbaar willen maken. Dus kleine buurtmoestuintjes. Dat we bessenpaden willen aanleggen, zoals we hier ook in de dorpstuin hebben. En het eerste resultaat van Heeg in het Grien is een nieuwe beplanting voor de Schatting, de centrale toegangsweg van het dorp, die dit jaar al fantastisch heeft gebloeid. Daar is het zijn allemaal vaste plantenborders ingericht, die heel ondersteunend voor insecten en vlinders zijn. Dus het zoemde daar echt van de beestjes en de vlinders. Dat was echt een fantastisch gezicht. En het hele dorp en al onze toeristen hebben daar enorm van genoten. In de discussie met de gemeente ging het vaak over de bomen. Voor iedere boom hebben we echt geknokt. Want ook deze bomen stonden op de nominatie om gerooid te worden. Nu worden ze geknot en kunnen ze toch behouden blijven. Wat we tegen zijn gekomen in het overleg met de gemeente is dat het toch voor de gemeente soms best lastig is om dit soort dingen uit handen te geven. We hebben veel overleg gehad met de ambtenaren van Openbaar Groen. Zij zijn gewend om het op een bepaalde manier te doen. En dan is het best wennen als zo'n dorp daar zijn eigen ideeën over heeft. En het allemaal nog veel duurzamer wil dan zij doen. Wij gaan voor inheemse soorten waar het kan. Wij gaan voor grote bomen. En bij ons staat het behoud van zo'n boom voorop. Dat is echt belangrijk in dit overleg geweest. We moeten echt toe naar meer lokaal voedsel. En het openbaar groen is daar een hele goede geschikte plek voor. Dat kan met walnotenbomen, met fruitbomen, met bessenplanten. Op die manier kan de bevolking en kinderen met name in contact komen met de eetbaarheid van alles om hen heen. En ook dit soort dorpstuinen zijn daar een geweldige manier voor. Om kinderen te leren hoe ze aardappels kunnen telen, hoe ze wortels kunnen telen. Als ontmoetingsplaats. Dus sta ieder dorp zijn eigen visie op het openbaar groen toe, op de eetbaarheid van het openbaar groen. En geef ieder dorp zijn eigen plek voor een dorpstuin. Zonder huur, maar met vrijwilligers. En geef de ruimte aan de initiatieven in de dorpen zelf.